Stephanie. Hallo, ik ben Annemarie Damvels. Ik ben schrijver van Mirakelsplatz. Ik heb door van een Facebook pagina en ik heb een Instagram pagina. Ook publiceer ik in de Moespot en ik publiceer bietrigger.nl. En ik kan mijn gedichtjes langs veen, langs de slingen, bij grollen, op greupapier. En een van die gedichtjes, den wil ik nu aan jullie voordragen. En het heet Wilde Jacht. De wilde jacht is lus. Het buldert om de duinpus. Roeten rammelt in de sponning. Het tocht door de hele woning. De boezewind zit de winter achter de boksen aan. Hij buldert en buuskert gedurig aan. Wolken jaagt rap door de loch. Brengt een pleerschoen namiddag. Dan kikt de zonne tussen de wolken door. En verjaagt hem het onheur. Maar de wind let zich niet bij de kop pakken. En geef ons daarna weer felle ongemakken. Het is vandaag een boezeweer. En met felle wind en regen in de atmosfeer. Nou, dat is het vandaag nu niet natuurlijk. De zonne schijnt hartstikke mooi. Maar het toch zo hard regent heeft. En die gaat naar boeten hen. Dan kun je gengel duur een drek. En daarover geeft mijn volgende gedichtje. Gengel duur een drek. Het spettert op mijn kloren jek. Ik val haasten op mijn bek. Duur de soppen langs den onboer. Na een zware rengschoer. Den pleert uit de loch. Maak ik een glibberige kuiertocht. Glierend over het zaandpad. Tussen al dat gevallen blad. Stap ik bots in een drapgat. Mine schone wordt smerig en nat. Gengel duw een drek. Ik spetter op mijn kloriek. En ik val haast op mijn bek. Slengend ga ik wieter. Nee, slengelend ga ik weer retour. Mine veuten maakt een prachtig spoor. I zet het maar voor een zog. Spietig en jammer genoeg. Ik kuier nu op hoes op aan over het achterpad. Wie rummen naar de grootse stad. Door duk ik rap in bad. Want ik ben vies en onmeundig zwart. Gengel duw een drek. Het spettert op mijn klorenjek. Ik val haasten op mijn bek. Ja. Naar de regen komt de zonne. En langs dan weet het er ook heel hard bij. En de laatste tijd heeft nogal harde weet. En toen kwam ik langs velle grasland. En door golven het groene grus. En daarover geeft het volgende gedicht. Golvend groen grus. Golvend groen grus. De langoor drok fort. Oan platte drokt. In het ondiepe leger. Tussen de peerdenbloemen. Gel kluurt in de zonne. Golvend groen grus. De wind spelt met oe. Als het ruksken van een jonge diane. Dat rondzwiert als ze danst. Op haar blote voeten. Golvend groen grus. Als het eerste snit. Schierlijk ligt op het land. Een vers zwangige roek. De neuzen binnendringt. Dan is het vuurjoor door. En in het vuurjoor. Dan word je allemaal verliefd. En dan krijg je de kriebels in het boek. En daarover geeft ze wat dit gedicht. Ai mi aankiekt. Ai mi aankiekt met oene donkere, duistere oom. Donkerbroen vol begeer. Sta ik te gleun. Met oene hanen door mi hoor. Aaiend over mine ruggen. Hernig naar mine billen. Sta ik te gleun. Aaiend en goot vaste griepend, oene tongen, zeutke zeunkend naar het mind. Heet smokkend in mijn nek, stoor ik te gleun. Oene tongen lik mijn oorbelken, ik hol het zwart niet meer. Mijn kneen vangt aan te knikken, stoor ik te gleun. Ik hol het zwart niet meer, buur mij op in oene armen. Neem mij rap met naar ons bedden, want ik stoor te gleun. En de liefde is niet alleen nog maar voor de jonge leu. De liefde is ook sterk nog voor alle man en oudere leu. En daarover geef ik mijn volgende gedicht. Want je bent nummer te oud voor de liefde. En dit gedicht heet dan ook Nummer te oud. Elke dag zit hij door op het bankske in het park. Hij stremmelt er hen, hernig achter zijn rollator. Elke dag schoefelt ze door. Langs de vijver in het park en een oude stoet te voeren, hernig achter haar rollator. Elke dag
zeet ze mekaar. Heer groet haar, zeer groet hem. En kuien over het weer. Vandaag gaat ze neus om zitten. Op het bankje in het park. Ze kijkt mekaar aan. De rollator staat neus mekaar. Vandaag schijnt de zonne. Heer lacht naar haar. En ze lacht weer om me. Dan pakt hij haar bij de hand. Vandaag zegt ze mekaar niks. Hij schuift heinig op haar aan. Ze kreeg een kleuren. Hij kijk haar in de oom. De tiet steed hem stille. Ze schuift heinig op hem aan. Hij lacht een beetje bleu. Ze knip hem in de hand. De tiet steed hem stille. Hij geeft haar een smoks. Ze sluit de oom. Hij geeft haar de nog ene. De tiet steed hem stille. Ze voelt zich verleefd. Hij voelt zich weer 18. Ze houdt hem stevig vaste. Door zit ze dan, tezamen op bankske. Dichter naast mekaar, de hanen verstrengeld. Door zit ze dan, in zunneke, als twee verleefde opschutteling van beide 80 jaar. Door zit ze dan, weer de ooit dag dat ze mekaar zo'n kussen, hier in het park op dat bankske. Mijn laatste gedicht is mijn lievelingsgedicht. En het hekken schreven omdat ik een klein vioolken tegenkwam. Den op de stoepen stond en iedereen den leed hem door staan en stapte mooi over hem. En toen dacht ik, den is niet bang. Daarover geeft mijn volgende gedicht. Als je niet bang bent. Als je niet bang bent, kun je overal groeien. Kun je overal bleuien. Zoals het kleine vioolken, den glimmend. Tussen de stoeptegels aan de hele wereld luidt zien, groots en vol nood. Kijk, hier kun je ook staan, hier word je ook groot. Dankjewel.